we bij Kate. Keten komen vaak negatief in het nice. Maar is dat wel te jochten binnen deze geruchten bier? Of giet het reins oorzaam ta? Wij mochten naar Jonsje Meijerinnen bij Kate Weidem om te zien hoe het er daar rond giet. Dit is Tour de Kate. Hoe is de Kate ontstaan? Ik fietste met een maat van mij uit Squal. En mijn zus hier naar het People woont staan. En samen hebben we een beetje begonnen te bouwen. En toen is dit ploegje ontstaan. De Kate is eigenlijk een beetje ontstaan omdat we eigenlijk wel wat verlet hier in ons eigen plakje. We hebben zelf ons ding van kennen. We hebben zelf de basis gemaakt. Het is hier gewoon ontstaan. En zij is het kamer en zij is onze vriendengroep eigenlijk wel een beetje bij elkaar skarrelen. Het is net niet dat wij eerst machinaal, echt machinaal, die heen begin die Kate. Zij kwamen wat machinaal bij elkaar, wat van oren warpen en alles kwamen weer wat. En dat heeft eigenlijk wel echt onze vriendengroep gecreëerd, die Kate, zeg maar. Het is wel echt ons plakje. Dan gaan we naar binnen. Nou, je komt in een soort tussenhal. Als het simmer is, dan kan dit naar beneden. En dan is het een soort, ik nog een boetenterras. Nou, vooral heel veel verkeersboeten hier. Vreeg je mij net hoe ze hier rondkomen, want daar heb ik niks met watje. Dan gaan we naar binnen, jongens. Het feest is al helemaal gaande hier. Het eerste wat je in komt is het speakers slaan. Ja, ik vind er net zo'n soort verstand van. Ik ben er namelijk heel slecht in, maar de jongens die doen het wel een soort. Dan heb je nog een dartboot hinging, een mooi Weidemboot, want we zijn natuurlijk in het mooie, prachtige Weidem. Hier hebben we de bar, net te missen natuurlijk. Wij hebben 3 koelkasten, die zitten meestal helemaal vol met bier. En hier naast me heeft hun zelfbouwde drankkast. Dat hebben ze zelf in elkaar timmeren. Dus dan kun je hier, bijvoorbeeld hier is van die pompjes en dan kun je dan drankjes halen. Naast de Kate had een man nog een orenhobby, namelijk... Zo is beter, zo is minder. Stomkopje. Ja, dit is ons hartje. Ons hartje hobby, hobby, zien we eigenlijk. Die heeft voor ons, omdat wij zelf al dezelfde, heeft die voor iedereen zo'n bak maken. Hier heb ik mijn laden in zitten. Wij kunnen maar zien 12 laden lassen. Dus rijden met stroom, laserrij. Dus wij hebben de lampjes, moet je erop maken. Van het simmer moet je dan de garbage erin rijden. We bouwen 4 van dezelfde auto's. Wij vonden het wel leuk om mooi de ploeg, mooi dezelfde auto's rond te komen. Dus we hebben heel Nederland wij hebben dezelfde Mercedes erop hellen. En dan bouwen we al die auto's even mooi op. Maar dit is net haar enigste auto-gerelateerde hobby. We hebben weer altijd een hak en dan slopen we die dingen helemaal hoor. En dan rijden we die dingen naar die boer hierachter. En alle auto's zonder APK die hellen we dan gewoon op. En die hellen we helemaal kaal, want ja, het plastic kan net bij de boer in het loon lezen. En dan mooi we er altijd crossen. Alleen dan moeten we er alleen van regelen dat die boer de hele dag voor Gees biersoepen kan en jongens een pizza krijgt. Nou, dat is altijd samen klaar, mooi ploegje. Dan hebben wij altijd een mooie dag en hij ik. En wat betekent de Kate voor je? Nou, toch wel een beetje dat je mooie maten, even gezellig, hoe de weekend wie en zo. Even gezellig, mooi met elkaar wezen, zeg maar, denk ik. Het is gewoon een heel gezellig plak, weet je, als je al even zitten kunnen. En je bespreekt toch oren als dat je in de feesttent bijvoorbeeld normaal besprekken zoen. Dus het is gewoon heel gezellig. Ik vind het altijd heel leuk. Een hele hechte vriendengroep. En gewoon een plak met je oom, weet je, gewoon gezellig mooi op binnen en even lekker de weekend erop praten of zo. Ja, ik kom hier eigenlijk alleen nog omdat Aaltje hier is. Anders kom ik hier nooit, maar ik vind jullie altijd heel gezellig. Nou ja, en je bouwt gewoon ook hele goede vriendschappen hierop. Hoe denk je hem dat het weer dat je geen Kate-groep hier doet? Saai. Ja, dat is wel saai. Want je beleeft zo'n leuke ding en die jongens die fret ik van alles uit. En dat is gewoon zo grappig soms. Ja. Als het aan ons vreegt is deze Kate helemaal goed keurt. Dus van nu krijgen we deze jong Fries vlag en dan hoop ik dat er een mooi plakje krijgt in de Kate. Ja, dat moet vast goed komen. Heel veel zwaar in. Deze Kate is Kate approved. Giet het er bij hem extra gezellig rond en wist dat wij de oren keer bij hem deel komen, liet het dus weten. Watchen!